Goedemiddag en welkom bij Joet. De politie onderzoekt de deer van een poppen van 6 mannen in Akrum. Het bandje kwam juster in een wenning om het leven. De politie zet vraagtekens bij de deertsoorzaak. Justermiddag om 11:06 kregen de politie een melding dat er wat maar de poppen onder hand wie. Doet ze bij de wenning onder Sinneboren kwamen, wie het bandje al verstonden. Boerleur had nog bezocht dat te reanimeren. Het lichaam keuze oorbracht naar het Nederlands Forensisch Instituut in Den Haag, Vasseksje. Omdat wij het vermoeden hebben dat het famke net een natuurlijke deerstoorn is. Een natuurlijke deer, dan is het famke bijvoorbeeld een of andere ziekte misschien wel overleden. Maar ja, we hebben het idee dat daar hebben we wat oren, daar hebben we twijfels bij. De boerleur reageerde verslagen op de deer van de poppen. Nevens een boervrouw zou het famke van de bank afvallen wezen en is er van vertochte omstandigheden geen sprake. De ouders binnen bij familie onderbracht, er binnen geen mensen onhouden. De gouden medailles van de vernieuwde atlete Foekje Dillema binnenstellen. Ze lijnen thuis bij haar beste vriendin, vrouw Jorna uit Ljouwert. Bij een inbraak in haar flat binnen ze mijn naam. Normaal liggen de medailles in een kloes, maar omdat er een uitstalling komen zou bij een theaterstuk op Foekje Dillema, hier vrouw Jorna ze thuis om ze op te poetsen. Tegelijk maar haar eigen sier aan binnen nou de gouden en koperen wedstrijd ontdenken stellen. Ik zou zeggen vallen, breng alsjeblieft in ieder geval die 2 kransen waarom. Liefst alle medailles, dan kan ik weer rustig sliepen. De dieven lieten alle zilveren medailles achter en hier naar alle gedachten geen idee van de historische atletiekwereld van het geword. Met beveiliging, luchtmessen en misschien wel bulldozers erbij wil de organisatie van de Zwarte Cross in Blijen het takkenmeer professioneler ompakken. Om zo te voorkomen dat crosswedstrijden aanlast worden matten vanwege de drek. Het crossfeest wordt alle jaren grutter. Sneeuwen wienen er haast 2500 bezoekers. Vanwege de ministerie van het veld roept het programma uit en mast het afbrutsen worden. En boven dat rekken 3 deelnemers verwoenen. Een autocoureur moest uit zijn crosswine zegen worden door de brandwacht. De verwoeningsvallen ta en heel vatten komen is het toch net. We wisten niet hoe het veld zich gedragen wordt dat al die auto's, motors eromheen gaan. Dus dat ook aan museum. Ja. Dat kan toch wel wedstrijd wezen, ja. Het kan wel wedstrijd wezen, ja. Maar dan maak je misschien een mooie oorraker op. Hè? De organisatie is nog op zoek naar een orennamme, want Zwarte Cross maakt het meer. Het grote festival in de Achterhoek had dezelfde namen. In Drachten is het langomlet begonnen de werkzaamheden aan het Raadhuisplein in het centrum. Als eerste wordt de parkeergarage onder het Raadhuisplein gebouwd. Er komen er 164 nieuwe huizen en 2 keer zo volle winkels als nou. Het gaat om een investering van 90 miljoen euro. De werkzaamheden gaan lang op een wachtje litten, omdat de projectontwikkelaar de zaak financieel net rondkrijgen kon. Een 20-jarige Lemster is juist de middag verdronken in de IJsselmar. De man wie on het zwemmen. Zijn familie op het strand onder Platte Diek waar het ongereisd toen er net weer omkwam. Ze was kogende helptjensten. De man werd net volle letter voen, hij wierde al verstonden. Na alle gedachten is hij onder het zwemmen net goed worden. Bij het Drachtsterplein in Ljouwert worden extra stekken pleert om fietsers te keren. Zond het werk kon het verkeersplein verliezen wieke begonnen is, maar die er net mee langs. Maar een soort fietsers loeken hij hier niet van aan. Ze vliegen tussen het verkeer, tussen de auto's. Ja, die jagen soms idioten, dus dat kan behoorlijk gevaarlijk worden. Ja. Op laatst dan best je vol meer aan het werk, maar dat de machines en zo, nou ja, dan wordt het op laatst ook gevaarlijk. Om de fietsers in het gareel te houden, worden er nog extra stekken voor het Drachtsterplein pleetst. Rond de cruisings bij de Hendrik Dinantwij en de Langdeelstriet te ta. Op het Drachtsterplein worden de stekken heger maken, zodat er meer doos op zit als om te fietsen. 3422 minuten op een peel zitten. En daarmee haar mem en haar dochter het Iepen NK Duo peel zitten in Kolmwoen. Dorry en Richtje Hilboezen hadden het van de 12 deelnemers het langste uit en waren kampioen. Saint-Pierre in het wetten van het centrum van Kolm waren zo'n tonsdietemol bezet door de peelzitters. Snunte jong 10 uur mochten de deelnemers weer van de peel aankomen. Meer dan de helft van die kandidaten wie voor die titel aanjekken. En dan ben we daar onder waarsverwachting. Het is jong nog droeg en warm. Letter vannacht komen ze op rein of tongenbuien en het is dan een graad als 4. En morgen is het met temperaturen tussen de 23 en de 26 graden flink warm. Ook dan komen ze op een tal stevige rein of tongensbuien. De eerste zuideerste wind is vrij krachtig, ontkrachtig.
Meer nice. En waar iedereen dus uitsturing van 6 uur en vanzelfs ik op internet en op Twitter. Wens je nog een mooi dagje.